In de huiskamer van Cor en Helma van Empel kijk je momenteel je ogen uit. Er is namelijk in enkele dagen tijd een compleet kerstdorp gebouwd. En dat is niet alles. Op de oprit van hun woning aan de Timmermansweg in IJsselstein staat namelijk ook nog een grote kerststal. Wij hebben al ongeveer 30 jaar in ons huis met Kerstmis. Elk jaar bouwen wij een kerstdorp zoals het er nu staat. En we bouwen dus op onze inrit een grote buitenkerststal, wat dus voor het publiek open is om naar te komen kijken. En dan heb je hier zo'n kerstdorp neergezet. Dat is 30 jaar geleden ontstaan. Zeg jij, waarom? Is daar een bepaalde passie ontstaan? Nee, wij hebben 30 jaar geleden van vrienden hebben wij een kersthuisje gekregen dat achteraan staat. Eén huisje en ja, wat moesten we daar eigenlijk mee? Dus dat is op een kastje terechtgekomen. Daar hebben we toen 2 huisjes bij gekocht. En het jaar later zijn we toen, ja, we zullen het toch maar weer neerzetten. En toen hebben we 5 huisjes bijgekocht. En zo is het toen langzaam begonnen. En toen is er een trein bijgekomen. En toen zijn dus, ja, dan elk jaar koop je dus nieuwe attracties. Zoals een zweefmolen of een skibaan, een bobbaan, een molen. Ja, het houdt niet op. Dat is al 30 jaar, hè? Het wordt steeds groter en groter. En heb je ook iets waar je heel erg trots op bent? Nou, wij zijn eigenlijk trots op alles van wat er staat. Als mensen hier komen kijken, dan krijgen we altijd een reactie van, maar wat is dat prachtig. En ja, dat doet ons dus wel deugd. En komen er dan ook vaak mensen kijken? Hoe komen ze hierbij dat ze hier zomaar naar binnen mogen? Nou, wij plaatsen in ons dorpsblaadje, het IMB, altijd een oproepje van de kerststallen in IJsselstein. Aan de Timmermansweg, daar zijn 2 mensen die dus een grote kerststal bouwen. Dat is de familie van Rosmeulen op nummer 34. En wij, en dat staat in het IMB, en dat de mensen dat dus gratis mogen bezichtigen. Dus als ze hier zijn en we zijn thuis, dan mogen ze dus ook gewoon in huis naar het kerstdorp kijken. En er staat hier zo'n prachtig kerstdorp uitgestald. Hoe lang ben je daarmee bezig, die voorbereiding? Met het opbouwen, daar zijn we nou ongeveer 5 dagen mee bezig om alles op te bouwen. Want elk jaar zijn er toch weer bepaalde onderdelen die stuk zijn gegaan, die gerepareerd moeten worden en zo. Maar daar ben je toch wel ongeveer 4 à 5 dagen mee bezig. En dan, ja, ik denk dat hier ook een kostenpost aan zit nu nou die prijzen allemaal zo gigantisch zijn. Ja, wat is een kostenpost? Elke hobby kost geld. Er zijn mensen die gaan naar Max Verstappen kijken en wij doen dit in het kerstdorp steken. Geen entree? Nee, geen entree. Dat doen we niet. En Cor, nou zitten we hier al eventjes te kijken naar dit prachtige allemaal. Maar heb jij ook nog wensen dat je denkt van, dat heb ik gezien ooit, dat zou ik ook wel graag willen? Nee. Kijk, we gaan altijd na Kerstmis gaan we naar modelbouwwinkels of naar een intratuin. En dan zie je altijd toch weer nieuwe dingen waarvan je zegt van god, dat is leuk en dat kopen we er weer bij. Dus elk jaar wordt er toch weer enkele spulletjes bij gekocht. En dan volgend jaar weer alles opnieuw en dan hopelijk misschien meer uitbreiding? Ja, dan volgend jaar rond eind november, dan beginnen we weer. En dan, als er iets nieuws bijgekocht is, dan moet er dat weer tussengepast worden. Maar dat betekent ook dat we dus afscheid moeten nemen van een andere attractie. Want ja, ik wil niet verder uitbreiden als deze 5 meter. Want anders staat dadelijk je hele huis vol. Dat zullen we niet hebben. Hopelijk komen er veel mensen kijken bij jullie, Cor. Oké, ze zijn welkom.